Hey, Janneman. Proost, jongen. Ik ben Marinus de Jong. Ik ben bijna 80. En de naam van de kroeg is het Wapen van Stellingwerf. Kun je eens vertellen wanneer binnen jou begonnen met deze kroeg? Ooit in 1982. Ooit. Tot 1995. Wanneer ben je weer op een nij begonnen? In Ierlien. In Ierlien, ja. Maar je bent recent op nij begonnen. Waarom op jouw leeftijd weer een kroeg? Nou, dat komt uit de samenleving bij. Want we vroeger hier een soort muziekcafé. Die een hele grote optredens aan. Hele bekend, Harry Musquet had je spelen. To the window of my eyes. Kenny Dover in de goede tijd, toen ze nog jong weer. Rob Hoeken. En het is altijd blues en rock. En ik kan natuurlijk ook nog een seizoen hier in Düsseldorf wennen. En er weer jazzcafés. En we komen nog wel regelmatig in Düsseldorf. En daar troffen natuurlijk de muzikanten. En dan maak ik met die muzikanten altijd een deal. Van als je bent naar Hoesjen en Engeland, bel je me dan even op. Dan regel ik nog per optredens en bij mij thuis hier en bij collega's van mij in de buurt. Had in horeca jou misschien echt jong? Ik denk het wel, ja. Zo, toen ik jong weer en lied weer, ben ik in Holdewijk, daar ben ik geboren. Ja? Hier we achter het huis, hier een grote pomp, ja? En bij de Winterdijk komt er strie omheen, ja? En dan stonden wij daar in de onderbroek vaak iets kop te wassen, ik in de winter. Maar je ook komen. Want we toen werd er in de kraan, dat weer net in 1942, dat weer net. Ik kom van 1942. Ja, en dan bouw je toch een immuunsysteem op, denk ik. En daar heb ik nog plezier van. Hè? Nou, je ziet er nog goed energiek uit. Gelukkig wel. Hè? Ja. Ik haal dus er nog... Hè? Toppie. En net van...